Hier hangt hij dan, de omgebouwde Giant Revive Spirit. Ik heb er heel wat experimenten mee uitgevoerd, waaronder een motorvervanging. Er hangt nu een motor van een Flyer onder. En hier is de display die bij de Flyer hoort. Maar ook de originele bediening, die ziet er zo uit, die zit er nog op. Er zit een ander achterwiel in, een gewoon achterwiel. 135 mm, standaard zit er een 125 mm achterwiel in. Dus ik heb daar achterbrug laten verbreden door een lasbedrijf en een speciale beugel gemaakt om de arm van de rem aan vast te kunnen maken. Verder ben ik aan het experimenteren geweest met tandwielen. Ik heb een heel groot tandwiel erop kunnen zetten, ook speciaal gemaakt. En hier achterop zit een heel klein tandwiel. Normaal kan er maar 16 op. Dit is 14. Alles voor een wat rustiger pedaalfrequentie. Deze accu die kan er op deze manier op bevestigd worden. Zo. En Giant die heeft daar twee hele grote kappen op. En ik vind die kappen zo lelijk. Ik snap wel dat het weerbestendig moet zijn. Maar als je dan dit bekijkt, of je ziet deze grote kap erop. Ja, ik vind geen gezicht. Wat mij betreft moet de lijn gewoon zo doorlopen. Maar goed, dat is van latere zorg. Waar het nu om gaat is van, wat kies ik nou? Kies ik de originele motor met de originele bediening? Hou ik die Flyer motor eronder met Flyer bediening? Wat doe ik nou met die tandwielen? Kijk, als ik er een heel groot tandwiel op zet, 48 tanden, dan kan de kettingkast, die past er precies op. Dit is de goede maat. Maar ja, als ik daar een joekel van een tandwiel op zet, past dit weer niet. Dus allemaal keuzes om te maken. Dit achterwiel, dat is een van de originele sterwielen. Met een 8 versnellingen van Shimano. Maar ik heb ook geëxperimenteerd met een mooie Enviolo naaf. Kijk, dit is die Enviolo naaf, een N380. Het is ook best wel een duur naafje. Met netjes alle kabels erbij, helemaal op maat gemaakt. Zodat je volledig traploos kunt schakelen. Alleen hier moet een vrij groot tandwiel op. En ik vond de pedaalfrequentie vrij hoog. Dat vind ik niet lekker fietsen. Dus ik denk dat ik deze misschien is voor een ander iets gebruik. Maar niet voor deze fiets. En het voorwiel, dat moet natuurlijk wel bijpassend zijn. Als je achterin zo'n sterwiel doet, dan moet het voor ook. Gelukkig heb ik daar nog een paar wielen liggen. En er zit nog één voorwiel met van die kappen bij. Dus dat moeten we dan ook over gaan zetten. Verder het stuur, daar zit nu van alle systemen wat op. En dat moet er ook af. Dus ik ga aan de slag. De versnellingskabel die moet erdoor. Hier bovenin is het wel gelukt, maar hij wil steeds deze lijn volgen. Maar hij moet hier naar beneden.
om naar de achteras te gaan, naar het achterwiel. Gelukkig had ik een touwtje er doorheen getrokken toen ik de andere kabels eruit trok. Dus ik heb nu even het trektouwtje hier omheen gewikkeld. En nu doe ik er wat duct tape omheen. Ja, dat is gelukt. De binnenkabel is ook doorgevoerd door de buitenkabel. En ik heb hem een beetje op het oog afgesteld. Dan kun je door iets duns hier in het gaatje te doen, kun je deze naar beneden draaien. Zodat die er makkelijk in past. Zo. En dan laat je hem weer gaan. Zorg dat de draad mooi in het spoor loopt waar hij hoort. Even checken, dat lijkt goed. En nu is de kunst, je zet hem in de 4e versnelling en dan moeten de 2 gele streepjes die je hier kunt zien tegenover elkaar staan. Recht tegenover elkaar, de 2 streepjes. Oké, dat was de versnelling. Nou, ik ben bezig met het tandwiel en de kettingkast. En dit is een 41 tands tandwiel. Dat heb ik erop gezet omdat ik een wat hogere topsnelheid wil. Origineel is het deze, 37. En misschien zie je het probleem al. De 37 met ketting erop, die kan vrij draaien. Maar hier zo zit een bevestigingspunt. En hier ook. Die bevestigingspunten die zijn bedoeld om deze kap te kunnen vastschroeven. Daar en daar. Dus ik kan ze ook niet zomaar weghalen. Maar kijk. Die raakt die. En die raakt die ook. Ik heb een kleine aanpassing gedaan. En dat is dat ik een klein beetje van het ronde busje af heb geslepen met de Haakse slijper. In dat kunststof ronde busje, daar zit trouwens een messing moertje met draad. Daar heb ik ook een randje van afgeslepen. En hetzelfde geldt voor deze. En nu, als ik beweeg, even kijken, loopt hij precies vrij. Bovenin ook. Het komt heel precies, maar hij sleept nu niet aan. Hier heb ik het natuurlijk ook eventjes aangepast. Klein stukje afgeslepen. Zo kunnen de originele boutjes toch nog dienst doen. En past de kap er op alsof er niks aan de hand is.
Niet te slap, niet te strak. Ik heb achterin bij het achterwiel nog wat speelruimte om hem iets strakker te zetten. Maar eigenlijk vind ik hem wel mooi zo. Wat je ook ziet is dat hij komt nu niet onder deze balk vandaan. Hij gaat precies hoog genoeg. Dat ziet er dan ook strak uit, dat hij helemaal niet zichtbaar is. Ik zal hem even ronddraaien. Even zien. Ja. Het lijkt allemaal wat haperig, maar hier zit een tandwieltje. En achterin zit er ook nog één. Hij steekt er net onderuit. Daar zit nog een tandwiel. Dus de ketting gaat er overheen. En dan omhoog. Over dit tandwieltje. Je ziet hier ook het asje zitten. Dat is een as waar gewoon een simpel, ja, het lijkt een derailleur wieltje, omheen geschoven zit. De fiets nadert de eerste voltooiing. Voorwiel zit erin. Kap zit ook vast. Het enige is dat hier voor de ketting zou er nog een strip ingeklikt kunnen worden. Ik weet nog niet of ik dat ga doen. Maar in ieder geval kan die hier zo achter en klik omhoog. Ik zit alleen even met de andere kant. Dan zie je toch dat de flyermotor een tikje anders is. Hoewel de ophangpunten hetzelfde zijn. En blijkt dat dit gedeelte anders is. Want deze moet zakken. En ja, dat wil niet. Dit zit in de weg. Dus ja, dat is op zich jammer. Want zo'n afdekplaatje is voor dit deel waar alle bekabeling zit en de stekkers, is toch wel fijn om te hebben. Ja, het verschil. Hier zie je ze naast elkaar. Bovenin zie je de originele motor van de Giant Revive Spirit. Dit is een kap, die kan er zo af. En hieronder is dus een flyer motor. En je ziet hier duidelijk die knobbels zitten. En hier zie je het. Volgens mij is dat een soort ontluchtingsgaatje. Dat zit daar op een heel andere plek. Dus hoewel deze ophangpunten, die zijn gelukkig hetzelfde. Behalve dan dat ze bij de Flyer veel dikkere bouten gebruiken dan bij de Giant Revive. Daar gaan echt dunnere bouten door. De hele vorm van de motor is ook gewoon een tikje anders. En daardoor loop ik nu even tegen een passingsprobleempje aan. De andere kant zal ik ook even laten zien. Dit is de andere kant. Ja, je ziet dat hier ja, toch een heel andere vorm is dan hier, want daar loopt hij juist naar voren. En hier loopt hij zo schuin naar beneden. Het is gewoon, ja, een andere motor. En de ophangpunten zijn hetzelfde. Dus wat dat dan gaat, zijn ze uitwisselbaar. Voor het accurek, daar wil ik nog iets op verzinnen dus. Maar daar ga ik even een ontwerpje voor maken. Eerst maar eens even in Photoshop. Ik denk dat ik hem eerst maar eens eventjes ga testen of die het überhaupt op deze manier wel doet. Voordat ik de kap die hier op de grond ligt ga aanpassen. Dus even een testritje om zeker te zijn dat we op de goede weg zitten.
dat was de testrit. En wat me opvalt is het volgende. De accu geeft maar 1 blokje aan, terwijl er 29 volt in zit. En dat is voor een 26 volt batterij best veel. Dus hij zou veel meer aan moeten geven. En dat doet hij niet. Dus dat moeten we even uitzoeken. En er zit een rateltje in de ketting. En ik vermoed dat het komt omdat ik deze kunststof strip heb toegevoegd. Ik ga toch eens kijken wat als we die eruit halen, of die dan nog zo ratelt. Samenvattend, wat moet er nu allemaal nog gebeuren? In ieder geval moet hier een waterdichte kap omheen komen. In ieder geval een andere kap als die erbij zit. Het geratel van de ketting, toch even kijken of ik die nog iets verder kan opspannen. Het probleem dat er geen restcapaciteit van de accu wordt weergegeven. Misschien met een voltmeter. Misschien dat ik een goedkope voltmeter kan kopen en hierin kan wegwerken. Dan, ja, wat je ziet is dat kunststof, dit hoort donkergrijs te zijn. Zo was het van oorsprong. En dat is helemaal verkleurd, eigenlijk vergeeld. Dat gebeurt heel veel met kunststof. Ja, eens kijken of ik dat toch weer terug kan krijgen. Ik heb wel eens filmpjes gezien dat je met waterstofperoxide dat weer die oorspronkelijke kleur weer kan terugkrijgen. En ook dat kunststofkapje en natuurlijk het voorwiel is allemaal groen uitgeslagen. Hier hoort ook nog een kapje op te zitten. En die moet ik even opzoeken. Verder natuurlijk de kap die daar op de grond ligt. Daar moet ik nog naar kijken of ik die daar op een fatsoenlijke manier ook kan krijgen. Ik zie dat hier de remkabel nog los zit. Die moeten we hier even beneden in de goot wegwerken. Nou, en dan hebben we eigenlijk alles wel gehad. Maar dat is te veel voor deze video. Dus dat ga ik de volgende keer laten zien.